Dit is Rondje Regio met vandaag Reuvenaar naar Rechter om jukebox-uitzendingen, het museum in het donker in Pelamaas en Allerheiligen. Ja, er zit een, ik vind persoonlijk, er zit een beetje een mintaroma aan. Maar toch weer net niet. Het is echt, ja, het is wel... Onderscheidende smaak. Ja, het heeft een onderscheidende smaak. Maar ook een klein beetje minttint proef ik erin terug. Ja. Het is vanaf nu mogelijk om de bladeren van de boom van het jaar 2021 in Maasniel te proeven in de Greswaren in Reuver. Joël Steurmans uit Bezel kwam met het idee van de zogenoemde overwinningsthee. En toen zag ik op een gegeven moment staan dat je dus met lindenbladeren kun je bijvoorbeeld spinazie maken, hè, als vervanger van spinazie. Maar ook inderdaad lindenthee kun je daarvan zetten. Dat kan met de bloesem, maar dat kan ook met de bladeren. Dus dacht ik van, dacht ik bij mezelf, van we hebben hier toch een horeca-onderneming in zitten. Van wat zou het niet leuk zijn om overwinningsthee te maken? En zo is het idee eigenlijk geboren. Meneer Van Essen uit Roermond, die dus die lindenboom in de tuin heeft staan, die zei tegen mij, ja Joël, ik wist helemaal niet dat je daar thee van kan zetten. Dus op die manier ja, is het toch wel echt uniek. Maar ja, het is eigenlijk heel simpel. Het is gewoon heet water met lindenbladeren. En ja, Tom Quick hier van de horeca zei wel van, voeg er een beetje suiker of honing aan toe. Dan heeft het een beetje een zoete afdronk en dat voegt dan wel weer iets toe. Het nieuws dat de oude linde gewonnen had, triggerde Joël om meer over de boom op te zoeken. Is dat niet zonde, de mooiste bomen, dan worden er stukken vanaf? Ja, dat wil ik net zeggen. Er is een stuk van die boom afgehaald, maar het is maar een kleine tak. Het was ook nog een hele mooie groene tak. Maar ik denk bij mezelf van, we hebben er wel iets moois van gecreëerd, die thee. Dus eigenlijk is het ook weer een hele leuke, mooie toevoeging van de boom. Dus dat takje weg is, ik denk persoonlijk, dat maakt helemaal niks uit. We hebben er iets moois van gemaakt. Joël vindt de mooiste boom lijken op het logo van het biermerk Lindeboom. Maar veel gelijkenissen met het bier heeft deze thee verder niet. De thee, daar zit geen alcohol in. Dus dit is eigenlijk een alcoholvrije versie van water met een smaakje. Ja. Ja, waar er ook natuurlijk geen prik in zit. Dus het is geen bier, het is gewoon lekker gebrouwen thee. Meester Frank Visser is jukebox-dj Gerrit Hille te hulp geschoten. Door de lockdown kon de Reuvenaar niet meer draaien op bruiloften en feesten. Hij ging niet bij de pakken neerzitten en kwam op het idee om via zijn Facebookpagina voor thuiszitters plaatjes te draaien. Maar daar stak het sociaal media platform een stokje voor. Facebook blokkeerde zijn live-uitzendingen omdat de jukebox-dj onrechtmatig muziek afspeelt. Gerrit was het zat en stapte naar de rechter. Och, die vlaai. Ja, dat is die hoor. Ja, wist je niet. De Limburgse vlaai van jullie. Oh, wat heerlijk. Precies, hè. En die hebben geen show. We hebben die een fruitshow gepakt. Kijk, die heeft al helemaal ingezakt. Ga lekker zitten, Gerrit. Gerrit van Gerrit's Jukebox. Ik sta met Gerrit. Een hele mooie uitzending gewenst. En we gaan natuurlijk lekker rock'n'rollen op deze maandag. We kunnen toch niet buiten op het terras. We gaan lekker binnen rock'n'rollen, lekker bewegen. Met onze King, oftewel onze Elvis. Maar er is meer gezag geboren en dat heeft er nou uitgehaald. Want hij zag ook van, hij zag ook, dan kan ze het zo doen. Misschien mensen dat ze op een ander platform, ook bij een tv-zender enzovoort. Zodat ze op deze aard door kunnen gaan. Dus je hoopt ze wel op hulp nog, hè? Ja. Maar gelijk gekregen hebben ze niet, hè? Nee, maar hij zei toen wel, want ik ken het nog laten zien, met de tekst heb ik, dat er met de singeltjes, dat ik klopte, dat ik ervan betaald heb. Maar er is een andere wet overeengekomen, dat roet altijd, die woord hebben ze eruit gehaald. De muziekrechten die gaan door, hè? Ja, dat was nou sinds een aantal jaren. Ja. Dus die hebben zich niet. Dus eigenlijk komt er toch wel een einde aan. Of ga je het zo door dat ze de hele tijd de muziek... ik ga door, zolang dat ik kan, dat moet ik zeggen. En
Ja, ik wacht het af wie dat nou reacties op komen en dat ik al ergens anders gaat kunnen beginnen of dat me iemand met hulp. Want dat heeft er dus ook gezegd van kunnen ze misschien een licentie krijgen, want er nemen een paar namen op. YouTube en ook bij Facebook een licentie zou kunnen krijgen. Nou, dat zit er nou niet allemaal, maar ik heb het, ja, alles wat er besproken is heb ik ook op papier bij kunnen ze het hebben. Dat het door met, dat het door met weer kan gaan. Ik wil eigenlijk, ja... Ik wil niet stoppen. Ik vind dat het nuttig is en ik doe er een hoop mensen een plezier met. Maar ook met beeld. Ook met, ja, natuurlijk. Ja, want dan kunnen Ja. mensen reageren. Digitaal protesteerde Hille, die nu een radioprogramma op PNM heeft. Hij won van Facebook, maar door Frank Visser in te schakelen hoopt hij zijn gelijk te kunnen halen. Mr. Frank Visser kwam met een andere oplossing. Hij riep in het programma mensen op om Hille te helpen een eigen radiostation op te zetten. Ja, ik ga door en ik zie hoe het schip strandt. Ik doe het niet voor mij, maar ik doe het voor de mensen. Maar ja, het onderbreken blijft wel. Ja, maar misschien komt er een oplossing en dan op via een ander kanaal. En dat er iemand kunnen, vind ik toch nogmaals heel jammer. Want die suggestie heeft gedaan, heeft 2 keer in de opname, 2 keer een oproep gedaan. En kijk in Nederland om te kijken als er een oplossing voor me is. Nou heet het alleen over een internetzender. Maar dat is eigenlijk niet wat ik zoek, maar ik wil... Ja, ik vond het al schoon, die actie, wat hier nou gebeurt en dat er al iets was en dat er voor mij duidelijkheid was van klopt het nou wat ik zeg en klopt het niet. Jammer dat het niet ook gewoon ziet wie het tegen in de uitzending zei van dat klopt, die singeltjes, dat klopt, dat was eerst, maar er is een internationale wet overeengekomen, de wees gelijk. Vroeger was het zo, maar nu is het niet meer zo. De programmamaker is blij met de oplossing en hoopt dat anderen hem kunnen helpen. Ondertussen is hij wel iedere zondag te horen bij Omroep PNM van 10 tot 11. We huren er nog van. Ja, we geven niet op. Ja, wij zijn echt bezig om te kijken hoe dat we kinderen museum-minded kunnen maken. Dus en dat kinderen er ook plezier in hebben. Vorig jaar hebben we eigenlijk ook al Museum in het Donker gehad. En dat was zo'n succes dat we dachten, dat doen we dit jaar dus ook. En wat we doen, het museum is inderdaad helemaal donker. We hebben het in de Halloween-sfeer gebracht. Dus hier en daar zie je dan wel wat van zo'n gevaarlijk uitziende maskers. En dit is een beetje spookachtig hier, de kaarsen. En af en toe komen er dan kinderen, ik heb ook wel zo'n geluidje. Ja, dat zijn, kijk nou ben ik, dus dat zijn, en de kinderen die krijgen een vragenlijst. En die vragenlijst die refereert gewoon aan de objecten die wij in ons museum hebben. Dus ons doel is dat kinderen gewoon gaan zoeken en daarmee tevens ons museum ontdekken. Wat sparen en ruilen kinderen heel veel tijdens de Tweede Wereldoorlog? Als je goed speurt, kun je het ergens lezen. Hoe vinden jullie het? Leuk. En spannend. En wat is er zo spannend? Alle griezelige spookdingen en alle enge dingen. Wat leer je hiervan? Van vroeger en van de oorlogstijd. Ja! Ik denk iets van de kogels. Ja, kijk, kogels! Ja, kogels, daar staan kogels. Want dat, hier. Ja, die lege kogels kan je misschien ruilen voor kogels die die nog gebruikt moeten worden. Oh, ik heb het hier. Dat kan. Of je kan er iets mee spelen of zo. Je ziet 2 pasfoto's. Welk verschil zie je tussen de foto's? Donker. En zijn het moeilijke opdrachten? Soms wel, soms niet. We moeten een naam zoeken, maar we kunnen de hele tijd niet vinden. Jij hebt hem gevonden? Ja. Aan de rechterfotovaas is er dan kaal, mager, een baard of een muts op? Kaal. Kaal? Dat er gewoon zoveel dingen in Peru en Maas zijn gebeurd. Vroeger? Ja. Ja. Schrok je daar een beetje van? Nee, dat komt niet zo omhoog van oh. Nee, dat komt niet zo van oh, nee.
Dat er onder mijn huis gewoon dingen liggen die hier in het museum liggen. En dan zie je in het echt hè, wat er gebeurd is. Ja, dat is wel leuk. Maar je slaapt er nog wel van? Meestal wel. En bijzonder. Ja, en voor de kinderen is het gewoon ook wel spannend van ze mogen gewoon zeg maar een uurtje met die zaklamp schijnen. Hè. Dat maakt het voor de kinderen ook wat spannender, zo gezegd. En af en toe zou nogmaals, dan ga ik er stiekem bij staan en dan druk ik hierop. Eigenlijk zijn we allemaal nog kleine kinderen. En natuurlijk zijn we, en het mooiste is dat wij bij die kleine kinderen ook af en toe terug kunnen naar dat niveau. Dat vind ik dan mooi. Allerheiligen. Dit christelijk feest wordt al sinds de 4e eeuw gevierd en is een nationale feestdag in vele Europese landen, waaronder België, Frankrijk, Spanje en delen van Duitsland. Rooms-katholieken eren op deze dag alle heiligen. En dat zijn overleden personen die bijzonder rechtschapen en gelovig hebben geleefd. Op Allerzielen bidden gelovigen voor de ongelukkige overledenen die nog onderweg zijn, in de hoop dat ze naar de hemel mogen. De gedenkdag werd in het leven geroepen in de 10e eeuw. Maar hoe is dat tegenwoordig, hier in Limburg? Allerzielen, Allerheiligen is vanuit de kerkelijke traditie, rituele gebruiken die vroeger overwegend katholiek, het geloof hier. En op Allerheiligen is 1 november, dan worden vanuit de kerk de heiligen herdacht en aanbeden. En Allerzielen is dan voor alle andere overleden mensen. Ja, voor de gewone mens meer, zeg maar. Alles behalve heiligen. Ja. Dus alle zielen. Ja. En met name werd er dan voor de zielenrust van overleden mensen werd dan gebeden en herdacht. Dat kwam dan ook tot uiting op begraafplaatsen zoals we hier hebben. Dat personen die dus mensen, familie, geliefden begraven hadden, op die dag speciaal het graf bijhielden. Dat was ook een heel sociaal gebeuren, want op Allerzielen kwam men elkaar ook tegen op begraafplaatsen. En mensen die poetsten de graven, deden herstel en legden bloemen neer, kaarsen. Het was dus ook een sociaal gebeuren. Min of meer. Dat was niet de opzet, maar dat was wel een gevolg daarvan. Dat was het, ja. Men ontmoette elkaar ook dan. Ja, je zegt net werd, je praat een beetje in het verleden. Leeft het tegenwoordig minder? Het leeft minder. We zien in de hele maatschappij de ontkerkelijking en alle rituelen en gebruiken, dat wordt minder, inderdaad. Maar Allerzielen is toch nog altijd iets wat bij veel mensen van oudsher ingebakken zit. En dan hoeft het niet meer direct die religieuze betekenis te hebben. Maar we zien wel op kerkhoven dat mensen dan toch extra aandacht besteden aan de graven. En je ziet, als je hier volgende week zal komen na Allerzielen, dan zie je diverse graven die weer verse bloemen liggen, kaarsen branden. Dus dat gebeurt nog steeds. Dat moet je niet onderschatten. Ja, in Duitsland leeft het veel meer. Hè? Hoe denk je dat het komt? Ja, Duitsland is misschien wat behoudender en daar leven die tradities misschien nog wat meer. Ik heb daar niet direct een wetenschappelijke verklaring voor, maar ik denk dat de katholieke tradities in Duitsland sterker leven dan hier. Maar ik heb daar niet direct een verklaring voor, maar het is wel een feit. Ja, je ziet dat ook dat in een Duitse supermarkt rond deze tijd komt, dat daar de gedachteniskaarsen aangeboden worden, bloemstukken, dat soort dingen. Dus, ja. Zaterdag 30 oktober is dus de Allerzielentocht in de avonduren.
Op zondag 31 oktober is de laatste gratis rondleiding van dit jaar die we organiseren. En die start om 1 uur met een inleidende presentatie bij Café Aatremeun. Dat is hier tegenover de begraafplaats. En dan rond 1:30 start hier de rondleiding. En die is gratis en daar hoef je niet voor aan te melden. Je kunt gewoon komen. En dan zijn er hier gidsen aanwezig die met groepjes rondleidingen doen. En het laatste onderdeel van het hele Allerzielen gebeuren. Op dinsdag 2 november is de traditionele Allerzielenmis. Die wordt opgedragen in de Bisschoppenkapel op het Oude Kerkhof. Die wordt normaliter door de bisschop van Roermond opgedragen, maar door ziekte zoals bekend zal hij dat niet kunnen doen. En die wordt dan gedaan door hulpbisschop Everard de Jong, die dan de mis zal opdragen. En die mis is ter intentie van Allerzielen, voor alle overledenen om die te herdenken. Dit was het Rondje Regio voor deze week. Bedankt voor het kijken, fijn weekend en tot volgende week.